Dit huis lijkt op een heel normaal oud stadspaleis in de grachtengordel van Amsterdam. Even breed als hoog. Je zou er zo voorbij lopen. Maar als je goed kijkt zie je allemaal bijzondere rode vlekken in de stenen zitten. Dit is het huis met de bloedvlekken. Voor dit verhaal moeten we terug naar het jaar 1622. Coenraad van Beuningen werd geboren in Amsterdam. Een Nederlandse diplomaat en maar liefst 6 keer burgemeester van Amsterdam. Daarna bestuurder bij de VOC. Coenraad werd gezien als een invloedrijke Nederlandse politicus en koopman en speelde een belangrijke rol in de Nederlandse Republiek tijdens de Gouden Eeuw. Hij stond bekend om zijn intellect, diplomatieke vaardigheden en zijn politieke invloed. Nou, tot zover klinkt dit als een ideale leider. Niks mis mee. Maar ja, dit verhaal zouden we niet vertellen als er stiekem toch iets mis blijkt te zijn met meneer Van Beuningen. Van Beuningen interesseerde zich in veel verschillende zaken. Letterkunde, filosofie, theologie, geschiedenis. Hij was een goede bekende van Spinoza, Hugo de Groot, je weet wel, die van die boekenkist. Zelfs zonnekoning Lodewijk XIV bood Van Beuningen een baan aan, die hij weigerde. Hij interesseerde zich ook in de ideeën van de Labadisten, die je misschien hebt gezien in de video over de mummies van Wiewert. En die video die vind je als je hierboven klikt. Maar goed, de ideale schoonzoon dus. En dat moest de buurvrouw ook gedacht hebben, want Van Beuningen trouwt met de 20 jaar jongere Jacoba Bartolotti, zijn buurvrouw dus. Nou, dit is helaas geen goed huwelijk. Het verhaal ging dat ze elkaar dagelijks in de haren vlogen en al na 2 jaar leven ze apart van elkaar in dit grote stadspaleis. Van Beuningen heeft goudgeld verdiend in zijn tijd bij de VOC en heeft hier aardig wat aandelen van. Hij speculeert hiermee. En simpel gezegd probeert hij ze snel te kopen en vervolgens te verkopen om natuurlijk flinke winst te maken. Nou, helaas verloor hij daarbij bijna 500.000 gulden. Een enorm bedrag. En dit voelde Van Beuningen ook. Het gaat steeds slechter met hem. Geldproblemen, een slecht huwelijk. Tot waanzin gedreven zou Coenraad in zijn armen gesneden hebben en met zijn eigen bloed allerlei teksten op de gevel van hun paleis geschreven en getekend hebben. En hij zat zijn vrouw achterna met een gloeiende tang. Uiteindelijk heeft zij ervoor gezorgd dat hij vastgeketend in een donkere kamer opgesloten werd. Hier heeft Coenraad van Beuningen zijn laatste jaren doorgebracht en hij sterft in 1693. In 2004 schreef het Parool een artikel over de huidige buurtbewoners. Zij zouden 's nachts soms opgeschrikt worden door snijdend hoongelach. Daarnaast zou er hier ook een opvallende hoeveelheid verkeersongevallen plaatsvinden. Nu heeft volgens het CBS de regio Amsterdam sowieso de meeste dodelijke ongelukken van Nederland, maar toch. Er zit natuurlijk een grote kern van waarheid in dit verhaal. Van Beuningen heeft geleefd. Heeft voor de VOC gewerkt, is burgemeester geweest en is uiteindelijk krankzinnig geworden en ook zo overleden. Waar of door wie dat precies komt, dat blijft een raadsel. Net als de rode tekens op de muur, die na meer dan 300 jaar nog steeds zichtbaar zijn. Het is toch maar de vraag of we er ooit achter gaan komen. Ik kon hier komen dankzij Oostendorp Autogroep. Dank daarvoor en dank ook aan jou als je lid bent geworden via weetjedatookwweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.